Lieve Florinicus en Flarissen, fijn dat je er allemaal zit, hier in de Haanhof. En verstaan die staan de mannenwoord vanmiddag omdraaid. Onze jeugdraad. En ik ga ze aan u voorstellen. Hier staat voor u ceremoniemeester Sjoerd Spanjaard. Neven hem, ons het Vin Poesten. Seb Vallen. Sien Schäfer. Dion Delnoy. Jason Jaspers. Daan Essers. Het breukje van onze stadsjeugdprins Sien Beusten. Tycho Lemmens. En hier aan de rechterkant staat voor u, samen met zijn adjudant Tijmen van Weert, de stadsprins van de Wereldstad, Daan de Tweede Zweifenich. En dan heb ik twee jongens overgeslagen, die staan hier in het midden, nog aan het stralen. Vanmorgen hebben ze gestraald op het vlaggeise Bidaan. En nog even alles gegeven. En ook nu gaan ze met ons nog even alles geven. Want aan hun regeerperiode komt vanmiddag helaas een eind. Adjudant Sid Jansen. En geef met daverend applaus onze stadsjeugdprins Hidde Busten. Weer gaan een plaatsje zoeken. En dan gaan we snel beginnen met het programma.